Welkom bij een nieuwe Weekend Nieuwsshow. Maar deze keer waarom het zo'n Libyen begint bij een zo'n boeiem, hoe het meesken zaken regelen kunnen zonder te betalen voor hun maatschappelijke instelling en waarom uit het invallen van een donorcodiciel zo vreselijk wichtig is. Nice en Eftergroen uit Noord-Friesland. Dit is de Weekend Nieuwsshow op RTV NOF. Mijn eerste gast van de jongen is Theo Mulder van Mulder Agro in Kolmersweg. Mulder houdt zich heel erg dwaande met het milieu en dan met name met de zoene boeiem. Ja, goeie Mulder. Die fascinatie met de zoene boeiem, waar komt dat bij? Ja, dat heb ik altijd al gehoord, denk ik. Vroeger als jonkje dan zag ik wel eens bij de Paken Mulder achter hoe ze hier dan een grietentuin. En dan zag je hoe alles daar groeide en zo wat heen. En dan wist dan ook wel een beetje verbaasd over. En later, dan kreeg je les van mensen van die kunstmeststukje, kunstmestfabrieken. Ja. Maar ik was een beetje wat arrogant in. Ik denk, zit het al, zat je hem zezen. En toen had ik in 1994 een boek lezen, dat hier het Geheimen van de vruchtbare bodem. En dat zijn eigenlijk oude boeken, daar werd oude kennis in gesteld, maar dat hebben we een beetje voortpoetst. Ja. En het blijkt, daar zit een heel grote weerhiet in. Ja, en daar ben we nu eigenlijk 1920 hier mee dwaande om dat wat meer gestalte te krijgen. Ja, je zei zelf, kunstmestfabrieken die hun evangelie predikje. Je bent zelf foragehandelaar, onder andere verkeerper van kunstmest. Gaat dat samen met dat verhaal van de Zoene Boeiem dan? Nou, ik denk het wel. Toen we hiermee begonnen, dan vonden ze misschien wel een keer dat het een beetje gekke Henkie weer bewezen versprekken. Ja. Maar we merken nu, ook mensen bij de provincies, bij wetenschappen, als nou een bodem praat en dat het net goed gaat, zou het op het heden dagen, dat land. Ja. En dan gaat het, ik zei zoals, het gaat net om goed of fout, daar gaat het net om. Nee. Maar het gaat om handiger en toeker. Ja, want als ik zeg naar u als leek, steeds maar, dan denk je bij het groeien van gewaaks net voor het eerst onder de boeiem, onder de groenlaag. Nee, we zeggen dat als daar kan ik gewoon nog heen rennen en dat is zwart. Maar ik zei zoals 2 handjes vol goede groen, daar zit meer leven in dan er ooit mensen op de wereld geboren zijn. Ja. En zo zien we dat net. Nee. En dat leeft. En ja, dat is het grootste laboratorium van de wereld. Ja. Het breekt aan. Als nooit verkleerde bos komt, daar valt aan van alles. Ja. Maar het wordt echt weer opgebouwd. En het is uitleven, voor leven. Ja. Of het is uitleven, uit de BMW, voor leven, of terugleven, dat binnen bacteriën en de skimmels, die zetten dat al hier om. En dan is het voor het leven, volgend jaar bij de meid, dan bloeit alles weer op. Ja. En dan kan de natuur weer gas aan. Als je on groen, on ierde denken, nou ja, zoals bijna zeggen, ze volle landen, ze volle soorten ierde. Hoe kun je dat beoordelen welke groen nou juist goed is? Dat is ook heel moeilijk. Iemand die het met zekerheid wat u zei, ik zei zoals die had er geen verstand van. Want het is zo complex. En vooral dat leven in de groen. We hadden van februari en juni met een microbioloog. En die zei toen, we dachten dat we 1% konden. Ja. Maar hij zei, naarmate we nou weg verder komen, denken we dat dat een heel procent is. Dus het is iets waar we heel weinig van weten. Ja. Maar we moeten dat wel onsturen met humusmateriaal bijvoorbeeld. En net alleen met druwdong en kunstmest. Ja. Want dat doen we nu nog maar 2 generaties. En we hebben 6.000 landbouw in deze wereld. Dus 1% van de tijd doen we het met chemie. En dat, ik ben net pessimistisch, hè? Ik ben heel optimistisch hierover. Maar we moeten het wel bijsturen. Want zo komt het net leer. Dat is zo helder als glas voor mij. Dat was even zeggen, nou laten we de laatste 60, 70 jaar nemen. Er is natuurlijk ontzettend volle verhoren in de wereld. Er zijn volle meer grotere fabrieken kwamen, er is volle meer luchtvervuiling kwamen. Wat voor invloed had dat gewoon eigenlijk op die bodemcultuur? Nou, we hadden kunstmest is eigenlijk een soort, dus we hebben volle meer soorten gebracht. En ja, dat zat ik iedereen. Vroeger dan ging een boer met een krode en hinder en wee naar de groen. En daar rieten de mij heen, maar we hadden in Wurfs ook een enorme machine. En die ben zo zwier, die verticht je de groen. Ja. En dan had Jerms en dat microklimaat, dat leven, krijgt steeds minder de ruimte, zeg maar. Maar we kunnen net weer waarom naar de krode, dat bestaat net. Maar daar moeten we wel hoe nadenken van dat we dat handiger doen, met minder belasting voor die groen. En ja, groenstoffen, we zitten in de economie, we moeten dat ding steeds beter hergebruiken. En dat is echt met kunstmest. Dat hellen we ergens wij. En als we die wereld al 100 of 200 direct naar voren zetten, ja, dan moeten we wel zorgen dat die grondstoffen er nog binnen. En sommige zijn heel krap.
Binnen er op dit moment van die genieën die dan bijvoorbeeld een nieuw soort kunstmest ontwikkelen, waar het net meer van die chemische verbindingen in zitten, maar bijvoorbeeld, wat mij betreft, reststoffen van grien- en tuinafval. Ja, daar sla je de speaker op de kop. Hey, ik ben juist in Brabant geweest, naar B&D. En als je op het heen door de provincie Friesland rijdt, dan zie je de oorlog van die bultjes hekkelspecie lezen. Ja. Nou, die kun je heel mooi bijvoorbeeld bij een boer verzamelen. En die kende dan zelf een beetje stront erheen doen. En daar werd roege donk van meidje. En dat kan bijvoorbeeld naar zijn maïsland. Want we zien op het heen die maïslanden, die brengen steeds minder op. Ja, daar moet ik weer meer organisch materiaal heen. En ja, ze zeggen wel eens, we gaan naar een circulaire economie. Het draait in cirkel. Ja. Het moet weer omkomen. Het moet weer omkomen in die kringloop. Ja, want nog even heel kort, Jo zei ze zelf, de boer kan mij steeds maar de arts worden om zo'n leven te brengen naar zijn aannemers. Ja, dat weer de titel van het symposium van u is, of zij hier verliezen, wordt de boer de dokter van de toekomst. Of, ik zei dat mensen dat niet begrijpen, van worden borkerijen, de apotheken, en dan net helemaal letterlijk, maar de apotheken van de toekomst. Want er is een Amerikaan, die had daar een mooi boek geschreven, Michael Pollan. En die zei, doe maar eigenlijk net eten. En dan heet een beetje van die leeftijd hoor. Ja. Wat in oerbeppen net herkent als eten. Ja. Dus dan vallen de Marsen en de Snickers en de Treats en de Lay's en neem ik wil net eigenlijk je merken. Maar nee, dan valt een hele grote A. Ja. En dan komt het weer om bij de pure groenten, bij het pure vlees, bij de boerenboter, net de bijzel, maar bij het pure geword. Ja. En we hebben van de winter een heel mooi proef gedaan. We hebben een vogelhakje van het keukenraam en dan hebben we een pakje bijzel in en een pakje boerenboter. Ja. Nou, maar jouw reden wordt het eerst op weer. Ik denk dat ze de boerenboter het eerst op. De natuur gaat voor de boerenboter. Ja, er is een hele prutte te vertellen over dit prachtige onderwerp en daarom is er ook van de winter in november een cursus bodembiologie, als ik het goed heb, hier in de Trijendwarpen in Kolmensweg. Wil je er meer over weten, dan mij even een mailtje sturen naar info@mulderagro.nl. Dan krijg je jou alle informatie daarover. Theo Mulder, heel erg bedankt. Heel graag, dank u wel. Ja, en van de week, toen waren wij op visite in het Fiskershoeske in Peersers Moddergat. En daar kwamen wij wel een heel bijzondere gast zien. Wij zeggen jou Jeroen in, waar ben jou? Ik ben Doeke. Ik ben Doeke van de Zee en ik ben hier als medewerker in het museum. Maar eigenlijk ben ik een oud viskersman. Ja, eigenlijk neem ik de band mee hier naar het museum, naar Jetties, naar vroeger. Hoe de mensen hier vroeger wennen haar, hun werk verdienen haar, hun centen die in haar nimmer op. En daarom ook om de band een beetje te beleven van hoe het Jetties ging is hier in Moddergat. Maar de ze hier een goede tijden en ze hier ook minder tijden. En een goede tijd goed verdienen, maar minder tijd. Hier is het en dan moesten we echt een prut op de pof hebben. En in 1883 is er een grote ramp gebeurd. He. Toen werden er in één klap 83 mensen verdronken. En dat wie eigenlijk echt omdat ze te min centen hien. Ze liepen op de pof. En toen zeiden ze van, wie moet uitvaren, want u moet de centen verdienen. Ja, het wie te betiert in het hier, maar er moesten centen komen. En dan doe je wel eens wat. 83 man binnen verdronken. Er waren een 66 weduwen, een 100 zandje wezen binnen achterbleven. En er was natuurlijk een hele grote impact hier ook in het dorp zelf. Is het zo dat de viskersramp van Peersers Modder er echt voor zwaar had dat de visserij hier langzaam uitstoorn is? Ja, uitstoorn wel, want ze hingen je geen haven en dat weer al net zo goed. Ze konden geen aansluiting krijgen. En ze hingen de vloot weer opgebouwd, maar er waren zeilschepen. En in die tijd kwam het stoomschip op maat. Na die tijd de vloot voer letter wel weer uit. Maar toen konden ze eigenlijk net volhouden en toen hadden de vloot eigenlijk verkort richting de provincie Zeeland. Daar hadden ze nog wat in en hier moesten eigenlijk de vissersman over werk te zieken. En nu struinen je nog altijd rond in Peersers Moddergat in dit prachtige museum het Viskershuske. Wat doe je nou? Wat vertellen jou hier aan de band? Nou, de band die kreeg je toch een indicatie hoe ze hier vroeger echt leven hadden. En dat leren we eigenlijk meer zien aan de band. Hoe ze aan tafel eten hadden, hoe ze in een bedsteden stiept hadden. Want juterdag had de band eigenlijk een eigen kamer. En jetties, wie ze een bed, dat wie een bedsteden. En in die bedsteden, net alleen van diezelf, nee, van die broertjes of zusjes. Daar rijden ze volgens mij 4 of 5 man tegelijk in. En dan kun je zien hoe de tijd vroeger is van toen
naar nota. En dan denken ben wel eens even naar van, ja, het wie misschien toch net zo'n goede tijd in de tijd. Wat hebben we nou mooi? Vrijwilligerscentrale Noord-Est-Friesland organiseert het 6 november aanstaande voor de eerste keer een zogeheten maatschappelijke beursvloer. Bij mij zitten Reina Hes en Mea Groenendaal. Ze zijn beide van de vrijwilligerscentrale. Ja, dames, welkom. Wat is nou precies een maatschappelijke beursvloer? Ik had er nog nooit van gehoord. Reina, vertel eens. Nee, ik denk dat het in Friesland nog nooit eerder plaatsvond had. Het is wel in grote steden. En de bedoeling is van de maatschappelijke beursvloer om het vrijwilligerswerk te versterken. Dat ze gebruik kennen van oren-netwerken. Ja. En hoe wat voor netwerken denk je hem dan? Dat kan heel breed. Bijvoorbeeld het netwerk van een kranten en van nou, hoe lever je stikjes aan voor sportverenigingen. En dan een hulpprote mensen weten net hoe ze een stikje scrollen maken voor de kranten. En nou ja, dan kan ze gebruik van de kennis en het netwerk wat een krant had. En die kan hun dan leren hoe zij het stukje scrollen maken. Zodat hun uitslagen keurig netjes in de kranten komen. Ja, begreep ik het woord mee dat het dan vooral om het uitwisselen van kennis gaat? Daar is het wel mee begonnen. Het is begonnen met het project Leer van elkaar. En dat hebben wij afgelopen jaar opgezet vanuit het SCAN-fonds en ondersteund door Movisie. Waarbij vrijwilligers elkaar kennis geven. Dus vrijwilligers leren iets aan andere vrijwilligers. En dat is bedoeld om het vrijwilligerswerk te versterken. Ja. En dat gebeurt ook met gesloten beurzen. Ja. Nou zei ze, daar ben wij maar start. Wat binnen ervaringen daarmee tot nota? Dat is wel verrassend. We zijn vooral gestart met eerst met clubjes die eerst aangesloten waren bij bolwerken in de dorpen. Ja. En die zijn wat zelfstandiger geworden in de afgelopen periode. En we hebben gezien dat het heel goed werkt als één club een andere club even meeneemt om te zeggen van, nou kijk, hoe doe je dat nou? Hoe hou je je ledenadministratie bij? Of misschien was een andere dorp die wilde wel een koersbalclub opzetten, maar wist niet waar ze moesten beginnen. Dus de mannen van de koersbalclub hebben hun getraind en dat was een succesverhaal, of niet? Reina, want zij zijn nog verder gegaan, hè? Ja, vertel eens hoe die meesten van de koersbalclub. Die ben gewoon mijn waar verder uit te lezen om mensen hoe het werkt. Ja. Heb ik een groepje vrijwilligers om hen heen verzameld. Die hebben ze leerd hoe ze de koersbalclub draaiende horen kennen. En dat doen ze zo goed dat ze willen nou terug Sport Friesland. Ik al in heel Friesland beroept. Oh, schitterend. Dus die man die haalt heel wat van Friesland jongen ondertussen. Ja, want laten we eens even naar die vrijwilligers gaan mee. Ja, vrijwilligers zijn ontzettend belangrijk, hè? En hier in Noord-Friesland. Hoeveel vrijwilligers zijn er? Heb je er zicht op? Nee, ik heb niet echt zicht op hoeveel het er zijn. Ik weet wel dat van heel Friesland, van heel Nederland, Friesland de meeste vrijwilligers heeft. En ik geloof dat 1 op de 6 mensen vrijwilligerswerk doen. Ja. Dat is echt een hele grote groep. En wat is nou precies de juiste omschrijving van een vrijwilliger dan? Oké, er is een hele officiële definitie voor vrijwilligerswerk. Vrijwilligerswerk doe je in enig georganiseerd verband, zonder betaling en op vrijwillige basis. Dus dat is het juiste begrip. Ja. Nou, en er zijn natuurlijk een hele prutte in Noord-Friesland, echt in alle soorten en maat. Nee, weerstek maar juist ze binden. Ja, echt een hele protte. Ja. En nou wil je hem dus aan die beursvloer organiseren gaan. Een van de dingen dat er echt bij kwam, zeg ik, want het is die uitwisseling van kennis, maar ook van goederen. Ja. En op wat voor manier mag dat zien, dan Reina? Nou, dat kan tjensten wezen. In de zin van een organisatie die wil zijn kennis overdragen op het gebied. Ik neem maar wat, een sportclub
wel een verbouwing doen, die weet net zo goed hoe dat doen moet. Nou, dat bouwen er al, dat kan dan zeggen van, nou, wij komen deel, we zeggen hoe je met doen moet en we jou je advies. En het kan best wezen dat die groep voor hun dan iets organiseert als dank dat ze dus eigenlijk elkaar helpen daarin. Maar mee je misschien ook naar bedrouwen, hè? Bijvoorbeeld in je mailing staat een lietsmakelaarskantoor dat naar je meubilair kregen had. Zou dan op een of andere manier dat bijvoorbeeld uitwisselen kunnen, tien kennis of tien wat dan ik maar mij een organisatie. Ja. Hoe ga je dat bezoeken? Voor dat makelaarsbedrijf dan is dat eigenlijk maatschappelijk betrokken ondernemen. Hè? Just op je eigen kapitaal of je eigen kennis draag je ook weer over aan de maatschappij door bijvoorbeeld een vrijwilligersclub te helpen met zoiets. En dat levert gewoon en heel veel contacten op, maar misschien ook wel een vast samenwerkingsverband. Ja. En we hebben die beursvloer zo ingericht dat dat ook kan, dat er 4 themahoeken zijn. Ja. Dus in 1 hoek vindt het uitwisselen van goederen of materialen plaats. Dat kan ook zijn dat een kantoor een ruimte beschikbaar stelt voor 1 keer in de maand een vergadering. Ja. Alles met gesloten beurzen natuurlijk. Ja, we zijn bijna aan het einde van het gesprek, dus we van Dijk graag Reiner nog even de precieze details weten voor uw luisteraars. Wanneer is het en van hoe let tot hoe let? Het is zo'n november en het is in het bolwerk in Dokkum, dus het gebouw op Loranjewal 28 en het is van 3 tot 5. Ja, je maakt een website mee. Ja, wat is de website? Wist dat ze uit te hollen? Ja, de website is www.vrijwilligerswerknof.eu. En op die website kun je doorklikken naar de site van de beursvloer. Mea Groenendaal, Reiner Hes, heel erg bedankt. Heel veel succes op zo'n november. Ja, en dan gaan we naar het volgende onderwerp. Begin september wieren de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Een prachtig spektakel. En RTV NOF wie erbij had een hele prutte beelden maken. Weet je binnenkwart het grootste deel van op dit kanaal zien kennen. Maar je krijgt nu even een voorproeven. Niemand maakt de stilte ongedaan. Ik ben ziek van de kou en de schaduw die ik in mijn armen hou, is van jou. Ik word gek van de spijt en de heimwee die mijn hart in stukken snijdt. Heeft alleen
ik, jongens. Echt waar. Het voelt goed vanavond. Dat is fijn. Ik zou aan iedereen willen vragen om even je mobiele telefoon uit je broekzak te halen. En allemaal, omdat het de Admiraliteitsdagen is, allemaal je lampje aan te doen van je telefoon. Iedereen. Ook achterin. Ik zag net al een paar lampjes. Allemaal je lampje. Als je geen lampje op je telefoon hebt, laat dan je scherm zien. Is ook prima. Kom op, jongens. Dit zijn die lampjes voor die mensen die wij missen. Ja, die wij moeten missen. En denk aan diegene. Ik wil al die lampjes zien, jongens. Kom op. Allemaal. Kom on. En dan gaan we zingen met z'n allen, omdat het kan. En jullie zingen mee. Kom on. Gaan we. Kom on. Ik mis je. Jullie. Dat kan harder, hè, jongens. Heel simpel. Kom op. Laat je horen. One. Hey. Ik mis je. Is mooi. Is heel goed. Dank je. Fantastisch. Hou die lampjes erbij. Ik mis je. Ik wist niet dat pijn zo diep kon gaan. Deze week is het Nationale Donorweek. Mijn gast is Loes Visser. Zij is donatiecoördinator van het MCL in Ljouwert. Ja, goeiedag, mevrouw Visser. Wat is nou precies een donatiecoördinator? Een donatiecoördinator, wij zijn met meerdere in Friesland, ja, toch heel Nederland natuurlijk. En wij zijn hoofdzakelijk intensive care verpleegkundigen. En die daarnaast de werkzaamheden doen bij orgaandonatieprocedures. Maar daarnaast ook een prutte voorlichting jouwen aan professionals in het ziekenhuis. En ook aan het publiek, buiten het ziekenhuis natuurlijk. En ja, dat is eigenlijk ja, de hoofdmoot. Ja. Vertel jongens, binnen op ierbasis een prutte donaties hier in Friesland dat er mensen een donororgaan krijgen? Nee, teleurstellend. Er zijn weinig orgaandonoren, sowieso landelijk. En dan moet je denken aan ongeveer 250 op ierbasis landelijk. Landelijk. En dan is het van Friesland, varieert dat van 2 tot 6 per jaar. Dat is maar een heel iets beetje, daar schrik ik van. Nee. Ja, daar meest ik wel verschrikken. Ja. Het komt, orgaandonatie is eigenlijk alleen nog maar mogelijk bij bepaalde ziektes. En dan moet je vooral denken aan mensen die hersenletsel hebben, hersendood, of mensen die reanimeerd binnen en dat de prognose zo slecht is dat de behandeling gestopt wordt, dan kan het ook. En wij hebben in Friesland net een neurocentrum. Okay. Dus de meeste mensen met hersenletsel, na ongeval, die gaan naar Grains of Zwolle. En daar hebben ze dus meer donoren. Maar voor Friesland is het net volle. Maar juist belangrijk, als het potentieel zou nemen wij dat in, dat mensen die overlijden geschikt binnen, dat die natuurlijk wel herkend worden. En ook, als het goed, als de nabestaanden goed invielen, dat dan ook gebeuren kan. Ja, want er is een groot gebrek aan donororgaan, mensen die hun lichaamsdelen doneren willen. Heb je er een verklaring van waarom dat is? Een prutte mensen zijn er huiverig voor. En bij leven om te denken over, als je daar binnen wat wil ik. En als je dat nooit kenbaar maakt, je hebt het dus bij de keukentafel nooit omgaan. En dan komt die vraag bij de familie, bij de nabestaanden, en die weet het net. Nee. En dan kun je heel erg worstelen in mij van, oh, moet ik nou dat stemmen? Moet ik bezwieren meidje? Ik weet het net. Dan kies je voor de veilige wij en dan zeg je van, nou, we doen het net. Ja. En dat is dan ook uw belang deze weken, met name van de donorweken, die we deze weken, van mensen, denk er alsjeblieft hoe nee, praat er met de familie over, worstel wel of word je net, als je overleden binnen donor wezen. Ja, en wat kan er al hier doneerd worden als je al besluit om donor te wezen? Organen en weefsel. Dat onderscheidt meidje we. Organen, dan moet je denken aan de hart, longen, lever, nieren. En weefsel, dan denk je aan hoed, aan de hoornvliezen, hartkleppen. En weefsel, die ben geschikt voor donatie, transplantatie, overlijden als er geen circulatie meer is. Okay. En organen, die ben eigenlijk maar beperkt geschikt voor donatie en het liefst met circulatie en dat de bloedsomloop nog intact is en dat een patiënt hersendood is.
dan kunnen organen weer dan nog goed. Want als ze geen zuurstof krijgen, dan sterren de organen al krijgen bij. Ja. De holle hem, nee, reanimatie, geen zuurstof. Nee. Dan sterren de hersenen al en dat is ook een orgaan. En dat is dan extra voor de hart en de longen. Maar dan moet je dus heel gauw wezen met dat besluit nemen van... Oké, we gaan er mee akkoord. En dan heb je dus ook maar een hele beperkte mogelijkheid om dus... Ja, te oogsten, zeggen ze dan. Hè? Ja, dat nemen wij gelukkig net zo. Want dat klinkt Gelukkig. zagen, Ja. hè? Nee, je hebt ook gelijk, het is een beperkte tijd. Maar de patiënten die geschikt zijn voor orgaandonatie lezen altijd op de intensive care. Oké. Die lezen altijd onder beademing. Die krijgen ondersteuning voor de bloedsomloop. Die krijgen eventueel hulpmiddelen voor de plassen enzovoort. Dus die krijgen alleer ondersteuning. En daarmee kan ik alleen een diepe patiëntengroep op een intensive care geschikt wezen voor orgaandonatie. Net op een gewone afdeling. Van het hele liedse tal mensen wat dan orgaandonor is, hoeveel mensen worden daarmee geholpen? Gemiddeld voor een orgaan postmortaal na overlijden 3 patiënten van 1 donor. Dus gemiddeld ongeveer zo'n 100 per jaar, Ja. 800. Daarnaast hebben we de unieke mogelijkheid de laatste jaren om ook een levende orgaandonatie te doen. En dat is met name de levende nierdonatie. Dat neemt wel wat vogelvlucht en dat wordt al hier ongeveer de helft. Ja. 400 zeg maar, van levende nierdonatie en 400 van de postmortale donatie. Dan zie ik hier met name mensen die na hun versterren hun organen doneren willen. Ja. Wat kunnen die op dit moment doen? En die zeggen van ja, ik wil dat doen. Vooral laat je registreren in het donorregister en dat kan met taststemming. Maar je kan ook registreren, ik wil het net. Dan moet je bezwaar onttekenen. Ja. Je kan ook zeggen, ik wil het wel, maar ik wil liever mijn eigen net of mijn hartnet. Dus daar kan je ook onderscheid in maken. Je kan als derde keus ook zeggen van, ik weet het net. Het maakt het mij net volle uit, maar mijn familie moet zich er goed bij vielen. De nabestaanden kunnen beslissen. Dus je kan een keus maken, ja, nee, nabestaanden. Of je kan ook nog een specifiek persoon zeggen die mij van mij beslissen. En dat is erg belangrijk om dat te doen, want komt het moment, want zoals ik al zei, er zijn net volle donoren op je basis. En als je denkt, als je overlijden, 1 op het 10.000 mensen is maar in omstandigheid om orgaandonor te wezen. 1 op het 10.000 per jaar. Dat is heel weinig. Dus er overlijden is maar 180.000 of zo per jaar. En als je dan geschikt bent en de dokter komt met de vraag bij de familie, dan is het heel moeilijk om te beslissen wat diegene wil. Ja. Er is een website, daar kunnen mensen aangaan als ze ja of nee donor willen worden. Ja, Neem je heel ook nog makkelijk. eventjes? Je hebt ja-of-nee.nl, je kent de transplantatiestichting.nl, je hebt donorregister.nl, je kan op allemaal, als je intypen of google je orgaandonatie, dan krijg je legio of sites waar je aanmelden. Ga dus naar die website www.jaofnee.nl, want het is zo belangrijk dat Jojo opjouwen als orgaandonor. Loes Visser, heel erg bedankt voor je komst. Heel graag gedaan. Ja, en daarmee komen we aan het einde van deze Weekend Nieuwsshow. Na je week ben we er vanzelfs weer. En willen jou dus te gast wezen, dan kan dat. Zoek dan op onze website www.rtvnof.nl voor meer informatie en mail ons. Want na je weekend.